Ja, ja, ja. Ik bedoel van, ik probeer altijd iets goeds neer te zetten. En Rosa is de eerste na jaren. Oké, Gewoon met respect naar jou toe. Dus, dankjewel. als het, dus ik denk dit, ik probeer het zo goed mogelijk neer te zetten. Ja. Of ben je al aan het opnemen? Hij is Kijk, al aan het opnemen, voor mij ja. maakt het niet zoveel uit. Maar ik probeer het dat iemand, weet je, Ja, dat je iets goeds hebt. En ik heb jouw bacheloropleiding gezien, geweldig. Ik dankjewel. heb je al gefeliciteerd. Maar zo hoort het. Kijk, mensen zeggen altijd, waarom wil is er een weg. Zeker, Die moet je zeker benutten. absoluut. Ja. Hij is al begonnen met praten, ja. Oh, oké. Dan kan ik ook Zonder, gelijk... zonder bij een inleiding, Oké. maar dat maakt niet zoveel uit. Nee. Zo ontspannen doen we het hier in de Cruderi, wanneer we aan het Cruderi zijn. Zo is het. Ja, dus toch wel welkom, Frans Abori. Het is Dankjewel. als onze vierde gast. Vandaag gaan we ook weer praten over de klassieke muziek, zoals we dat altijd doen. Kijk eens. Mijn geliefde onderwerp, ja, ja. En ik heb altijd veel vragen. Dus die gaan we vandaag proberen te beantwoorden. Ik doe mijn best. Mooi zo. Maar ik denk dat de eerste en de meest belangrijke vraag is die iedereen wil weten. Juist. Maar wie van de drie Ja. Ik kan is het wel. Frans Abori? Ik kan het heel goed voor jou Ja, formuleren. beantwoord. Oké. Wie van de... Of moet ik eerst beginnen bij het begin van de masterclass? Nee. Je moet beginnen over hoe kwam die lijn in dat lied. Oké. Maar dan moet ik toch een stukje voor hem plaatsen. Dat mag, ja. Oké. Dat mag. De eerste maxi-single van Masterblast Ja. is Biddy de Sikkie geweest. Ja. En toen hebben we gewoon de cover van Als je mijn vingertje wijst. Daarna kreeg ik een uitnodiging van Lappie thuis. Ik zei, Frans, kom even bij me zitten, weet je. Ja. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Ja. En we zaten aan tafel te eten. Samen met die vrouw van Lappie, Jos toen de tijd. En we hadden het gewoon daarover. Toen zei ik van, nou, ik heb een geweldig lied, want ik wil dit zo mooi mogelijk en netjes mogelijk neerzetten. En ik denk dat het wat wordt. Dat zei Lappie. Toen heb ik gezegd, oké. En ik heb al gezien dat jouw naam is meer passend Oké. in wie van de drie. Ja. Oké, geeft niet. Maar hoe gaan we dat doen? Toen zei Lappie, nee, wie van de drie is Frans Abori? Ja. En nu komt het. Ja. Dat hadden we niet eens in de gaten. Het doktertje van Lappie, voor mij was 4 of 5 jaar oud. En toen heeft dat kind dat lied overgenomen, elke dag, elke ochtend bij Lappie. Van, wie van de drie is Frans Abori? Dat zong ze dus elke ochtend gewoon. Elke ochtend. Ja. Lappie is mijn getuige, ex-vrouw van Jos is mijn getuige, Ja. de dokter van Jos. Ja. En zo is het gegaan. Oké. Maar daarvoor had je ook nog een ander stuk. En de meneer Simonson, hij had die jongens gered tijdens de vliegramp van de Bijlmer. Oké. Dat was zeer bekend op de televisie. Ja. En hij kwam ook met het stukje van Dinda Dalalodi. Ja, den dalalo Juist, no ani fu. mi pai moro. Maar Mighty Linka kende dat lied ook. Dus het was eigenlijk een overvloeisel gelijk van, oh, Mighty Linka dan. En zodoende is wie van de drie ontstaan. Maar wie waren de andere twee? Welke? Want jullie zingen wie van de drie. Drie. Oké, Dus wie dan zijn kom die ik- andere twee? Juist, die andere twee. Dus die andere twee wijlen Roy Perotti Oh, oké. en Michael Perotti en Frans Abori. Oh, oké. Jullie drie zongen dus. Ja. Oh. Omdat wie van de drie hadden we Ja. al klaargezet voor de studio. En 8 maanden daarna kwam Mighty Linka, Carlos Linger en Won Loisin, Oké. dus gitarist. Ja. Dus dan moet u nagaan van Master Blaster was op dat moment zowel soul als classico zeer sterk. Omdat Klopt. Carlos Linger is een heel goede soulman. En als je zo iemand hebt in je band, dan heb je eigenlijk een van de beste. Ja. En daarnaast dan had je ook de classico. Dan Ja. Mighty Linka, Frans Abori, Roy Perotti en Michael Perotti. En wie van de drie was gelijk de bom. Maar het meest geweldigste nummer in die groep, Ja. niet omdat ik het heb gezongen, was Amsterdam. Ja.
Maar daarop gaan we later komen. We gaan oké. komen. Ja. We Dus gaan, zo is eigenlijk wie van de drie ontstaan. maar hoe vind je dat jouw naam eigenlijk voor eeuwig is vastgelegd in een van de mooiste Kaseko-songs die er zijn? Geweldig in één woord. Geweldig. Ja. Want ik had het zelf ook niet verwacht. Ja. Maar dankzij die doktertje van Lappie toen de tijd. Mhm. En dat meisje begon gewoon continu En toen zei Lappie, nee, maar dit kan geen misverstand zijn. Ja. Frans, we gaan het gelijk prikken. Oké. Maar het heeft ook een beetje jaloezie gebracht in de groep. Ja, dat Ja, ken maar ik dat heb je. wel. Maar toen de tijd was ja. het niet zozeer als, als nu. Ja. Maar de mensen herkennen, zodra je je naam zegt, dan krijg je natuurlijk dat meteen, hè? Tegenwoordig zeg ik alleen maar wie van de drie dan weet. Oh, ja, is die zanger. Ja. Dat is wel Masterclass leuk, was wel, ja, was een van de topbands sowieso in... Zonder meer toen dit in de jaren in de 80. 80, ja. Klopt, ja.